Van harte welkom bij het voorprogramma, een programma van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Met straks voorpret, want de festivals komen er eindelijk aan. Na jaren kunnen de festivalweiders weer vollopen en daar hebben we enorm veel zin in. We gaan erover praten met Jera On Air en Solar. Eerst alle aandacht voor Kunstbende en daarvoor zijn hier Sander Ruiters en Marieke Steegs, oftewel Mel. Dank jullie wel dat jullie hier zijn. Te gek om jullie even te zien en te gek dat Kunstbende ook weer van start gaat. Sander, volgens mij, zolang als ik jou ken, ben je al betrokken bij Kunstbende? Weet je, ik doe al lang mee, ja. Ja, hoe lang is dat nu? Ik heb in 1998 voor de eerste keer meegedaan. Dat is echt heel lang geleden. Toen was het thema Ik. Stad weet ik nog. Nee, nieuw denk ik. En het jaar daarna Ik. Enfin, dat doet er niet toe. Maar ik was heel blij dat het dit jaar weer was. Want het was echt vlak nadat alle maatregelen werden ingetrokken. Toen is er volgens mij een soort razende campagne geweest. En ik geloof dat er uiteindelijk nog iets van 200 deelnemers bijna waren bij de voorronde in Limburg. Ja, dat is flink wat. En die voorronde, Mel, die heb je gewoon in de pocket. Ja. Winnares tegenover mij. Hoe was het? Het is echt heel leuk. Ja, het is heel spannend, vond ik het. Ik had het ook niet verwacht dat ik eerste zou worden, maar ik vond het wel heel leuk. Te gek. We gaan straks nog even een stukje luisteren van je optreden. Laten we eerst even kijken hoe het eraan toe gaat bij Kunstbende. Heerlijk om te zien, die hele bende bij elkaar weer. Ja, dit is wat je zegt, het kon. Ja, het kon. En het is ook goed. Kijk, je moet eigenlijk juist nu na zo'n coronatijd... Het start allemaal een beetje wat moeizamer op. Ik was zelf bij muziek gaan kijken en ik vind het fantastisch dat je hebt gewonnen. En we hebben ook een sterke traditie aan songwriters in Limburg, die dan de Limburgse voorronde winnen en dan de finale. Dus Oké. Ja, dat moet je nog even doen. Dat weet je bij deze. Ja. Maar wat ik wel jammer vond, was dat bijvoorbeeld bij de categorie muziek... deden nul bands mee. Oh, echt waar? dat is- Dat zijn toch hele andere tijden eigenlijk. Ja, Al een paar jaar klopt, maar geleden dat was is het toch flink. Ja, dat klopt. Ja, de tijd dat ik meedeed had je alleen al 27 metalbands uit Parkstad die meededen. Dat is een soort jeugdcultuur die een soort van is ingestort. Maar dat is ook oké, want er zit ook altijd beweging in, denk ik. Hoeveel vrienden van jou spelen nu metal? Niet heel veel. Nee, Ja, dat- op het wel een paar. Wel een paar inderdaad. Oké. Maar Maar nu is het dus singer-songwriters zie je veel en toch ook DJ's, producers. Ja, die categorie was er dit jaar ook, maar ook iets minder bemand. Maar ja, Oké. het was ook echt zo'n soort super snelle actie om mensen nog te precies. werven. Maar er is werk aan de winkel om juist nu wel door te blijven investeren eigenlijk hierin. Want het is dat platform, ik weet niet, ik vind het zo waanzinnig fijn platform, dat Kunstbende. Want dit was voor jou ook de allereerste keer bij Kunstbende, toch? nee, de derde keer. Oh, de was derde het, keer ja. alweer? Ja. En hoe ervaar je het tot nu toe? Ik vind het echt heel leuk. Het geeft je wel echt een opportunity om gewoon te laten zien wat je kunt, zeg maar. Het geeft je echt een podium en dat vind ik wel een heel leuk Ja. initiatief. Hij zegt er is werk aan de winkel ook. Was het voor jou moeilijk om die initiatieven te vinden? Om vanuit thuis te zien wat er eigenlijk allemaal in Limburg speelt en waar je aan deel kunt nemen? Wel een beetje, maar ik had bijvoorbeeld met Kunstbende hadden we overal posters toen op mijn middelbare school hangen. En kwamen ze ook vertellen over Kunstbende en zo. Dus via daar heb ik dat een beetje te horen gekregen. Ja, het ziet er wel uit echt als een hechte club. Als niet alleen deelnemen, maar ook meteen vrijwilligen en regelen Ja, en die maar- hele zomer Ja, maar mee. het gevoel wat ik leuker aan vind, is buiten het feit dat ze heel veel dingen eromheen regelen. Dus je hebt niet alleen de voorronde, maar ze regelen ook superveel coachingsdagen en inspiratiedagen. En dat wordt allemaal meer, want er is, geloof ik, een deal gesloten met de provincie dat er weer meer geld naar Kunstbende mag gaan. Dat is echt goed. Want wat het toffe is dat je hebt nu gewonnen, maar zij is van niemand afhankelijk. Terwijl als je bij heel veel andere platforms iets wint, Dan moet je per heb se ineens, bij die heb instantie. je 8 of je moet- managers en allemaal moeilijk. Nee, flauwekul. Maar dan, Kunstbende is gewoon heel onafhankelijk. Ik denk, dat je authenticiteit en je eigen artistieke vrijheid. Ja, ik vond tenminste dat gevoel heb ik altijd bij Kunstbende gehad. Ja, En daarom draag ik het ook een warm hart toe. Ja. maar als er meer geld naartoe gaat, wat zijn dan ook de grote plannen? Wat kan er dan mee gebeuren? Nou, kijk.
het heeft allemaal te maken met mankracht en tijd die je kan investeren in jongeren. Dat is eigenlijk het hele verhaal. Tenminste, vind ik. Naar scholen toe gaan, meer naar scholen toe gaan. Daar bands laten spelen in de caravan die ze hebben omgebouwd. Heb je al eens in de caravan gespeeld trouwens? Nee, Oh, nog nooit. nooit. Die is er wel nog, die caravan. Die heeft gewoon corona overleefd, alles. Want ik kan me voorstellen dat die misschien wel ergens uit een garage getrokken is moeten worden om nu weer op tour te kunnen In gaan. 2011 hebben we de eerste caravan gebouwd. Die is ook wel een keer ter ziele gegaan op een van de vele festivals. En nu is er ik geloof dat er weer een nieuwe caravan gemaakt is onlangs. Nee, maar daar moet je aan denken. En kijk, de samenwerking met de hogeschool is natuurlijk heel erg tof. Want aspiranten, muziekdocenten of kunstdocenten of theaterdocenten, ja, die hebben we in Maastricht natuurlijk heel veel. En ik vond het zelf als 14, ik weet niet hoe jij het vindt, als 14, 15-jarige echt onwijs spannend. Ik weet nog Marieke de Jager, die studeerde dan op de kunstacademie. Nou, die ging dan naar ons bandje luisteren. Nou, echt. Zenuwen. En daarna Frans Pollux. Nou, wij konden echt... dat was, ik kan me dat echt nog herinneren als de dag van gisteren. Hoe gaaf wij dat vonden. Hoe is dat bij jou, Marieke? Heb je inderdaad echt nog die ervaringen van... dan staan opeens mensen te kijken die ik ken. Of toch wel spannend om dan zo'n eerste keer weer op te treden? Ja, ik vind het wel spannend inderdaad. Ik had het ook bijvoorbeeld met de juryleden van Kunstbende. Of die de voorronde kwamen jureren. Daar dacht ik ook van, spannend dat ze het leuk vinden. Ja, want jij hebt alles Wel zelf leuk. geleerd, toch? Je bent zelf vanuit je slaapkamer eigenlijk begonnen met muziek maken. Ja. Dus dan is dat misschien ook wel het eerste moment dat je überhaupt voor publiek speelt. En dat het überhaupt met mensen erover praat is wat ze ervan vinden. Ja, klopt. Ja, de eerste keer dat ik met Kunstbende heb meegedaan was ook echt een van de eerste keer dat ik ook echt heb opgetreden. Nu heb ik wat vaker gedaan. Dus dat wordt steeds minder spannend, maar de zenuwen die blijven nog steeds. En je gaat ook deelnemen aan die zomertour. Ja. Dus dat is heel veel ervaring opdoen. Ja. En dan? Dat neem ik allemaal mee, denk ik, naar mijn studie en zo. En ik ga me gewoon zoveel mogelijk proberen op te bouwen als artiest. Ja, mensen willen natuurlijk ook even horen hoe je klinkt. Dus laten we nog kijken naar het optreden bij Kunstbende. Als het even niet meer gaat en de wereld op zijn kop staat en mijn nacht daarop draait, ben jij iemand tussen mij. Zelfs na al die slechte dagen blijf je nog steeds aan zijn. Ik mag jou ook meer waarderen, dus dit is voor mij voor jou, mij voor jou. Mij voor jou, mij voor jou. Een heel klein stukje van dat optreden. Super spannend. Ja. Hoe is het om het terug te zien? Ja, leuk. Het was een leuke ervaring. Ik had bijvoorbeeld aan het einde dat het publiek met me meezong. Dus dat is wel echt een fijne herinnering. Dit is tevens niet het nummer waar ik mee gewonnen heb. Oh, oké. Je mag altijd 2 nummers doen. Het inspeelnummer en Dit was het dit was inspeelnummer. het inspeelnummer gewoon. Dit was het Gingen mensen inspeelnummer. met het inspeelnummer meezingen? Ja. Dan zit je goed wel. En dan komt dus wel nog meteen erachteraan het nummer waarmee je gewonnen hebt. Ja, Ja. dan heb je dus weer te pakken. Ja, zo is dat. Zo gaat het bij kunstbende. Maar mensen moeten niet vergeten, kunstbende is veel meer dan alleen muziek. Soms verdrinken we daar wel eens in, want muziek en dans zijn hele grote categorieën. Maar bijvoorbeeld Joes Brouwers, ik noem maar even iemand, theater. Vaak in de jury gezeten, volgens mij heeft hij ook wel eens meegedaan. Het is ook theater, het is ook fashion, het is ook expo. Dus dit is zoveel meer dan alleen muziek. En dat vond ik tof, want toen ik jong was, ooit, heb ik daar echt heel veel mensen ontmoet die ik nu nog steeds tegenkom gewoon. Ja, te gek. Dat maakt kunstbende zo uniek, omdat je vanuit je positie op de middelbare school, waar je ook wel 10 of 15 vrienden hebt die dit te gek vinden, vond je ineens, op Trivianum zitten ook 20 van dat soort mensen en in Heerlen ook 25. Ja. En dat maakt een community, en zeker in zo'n gebied hier, ja, dat weet je ook, Rian, hier in Limburg moet je dat toch een beetje... En kom je elkaar Opzoeken. regelmatig tegen dan? Ja, dat opzoeken. Maar je moet die mensen natuurlijk ook bereiken. Hoe doe je dat nou met kunstbende? Dat je die jongeren vindt. Want op slaapkamers wordt muziek gemaakt. En wordt misschien wel kleding gemaakt en getekend. Ja, er is Hoe vind nu je een ze nou? club kunstbende, dat is ook weer iets nieuws. Die zitten volgens mij op TikTok en dat weet jij misschien beter. Ik ben niet van de TikTok-generatie helaas. Ben je op TikTok te vinden wel? Ja, een beetje. Ik niet heel post zelf- actief? Nee, ik ben niet zo actief. Nee, maar ja, dat zijn wel de kanalen, denk ik, waar je naar moet zoeken. Maar kijk, de allergrootste influencers zijn gewoon je middelbare schooldocenten. Dat is gewoon zo. Daar gaan alle mensen tussen de 12, ongeveer alle mensen tussen de 12 en 17 jaar naartoe. En als ze daar niet naartoe gaan, dan gaan ze naar John Nievis. En dat is dan weer een hele grote kunstbendefanaat. Want die werkt in het werkveld van leerlingen die weer niet naar school gaan. Nou ja, wat wil je nog meer? Ja, alle Kijk, vlakken van daar zit veel winst te boeken. Kijk, wat mijn droom zou zijn, is dat een docent op de middelbare school, weet ik veel, 25 uur of 30 uur les op zijn jaartaak krijgt. Gewoon om te zorgen dat hij er op die zondag is.
dat hij daar naartoe gaat met 10 of 5 studenten. Ja, dat krijg je een paar wat is het, CKV-punten voor? Of, nou ja, hè, dan dat. is- Maar ook precies. dat vooral dat die docenten niet het gevoel hebben van ik sta hier alweer iets voor niets te doen. Want docenten hebben, is gewoon waar. Docenten hebben gewoon, it's a hard job. Zoals heel veel andere jobs ook. Maar ik denk dat dat kan. Ik denk dat er ruimte is in het budget. Ik stel voor, laat die mensen allemaal niet meer bij van die onnodige teamvergaderingen zitten. Maar Ja. breng ze naar kunstbende. Dat regelen we bij deze, dat is gewoon Kijk even de afgesproken. school- Ja, precies. Ja. Schooldirecteuren aan. Die opdracht Tegenwoordig is managers. gegeven. Sorry. Kunstbende gaat op zomertour. Bel, je bent ook nog betrokken bij popsport. Je krijgt coaching, je bent op het conservatorium. Ik ben heel erg benieuwd wat we van je gaan zien de komende tijd. Heb je al iets op de planning van een single die je uit gaat brengen? Of... Het nummer waarmee ik gewonnen heb met kunstbende, ben ik nu mee bezig met opnemen. En er is nog plannen voor van alles, nog wat. Ik ben zelf ook met een EP bezig. Dus Dat houden we komt sowieso al. in de gaten. Er komt misschien een band ooit. Ja, klopt. Hadden wij het net over. Ja, klopt. Want het mooiste is het samenspel, zeg ik Ja, altijd maar. zeker. Ik vind het heel leuk om Je was samen aan het te maken. solliciteren. Nee, ik niet. Nee, ik ben uitgerangeerd. Ik ben dadelijk vader van 4. Dan kan je niet meer in een band spelen. Oh, nee. Kinderen voor kinderen kan er voor mij binnenkort in de begeleidingsband. Maar de landelijke finale komt er nog aan. Is dat, dan speel je dat nummer of moet je daar ook nog iets extra's voor voorbereiden of nog iets anders voor doen dan dat de Limburgse finale was? Nee, het is eigenlijk dat je hetzelfde nummer gewoon door blijft spelen. Maar je kunt wel natuurlijk iets aanpassen, bijvoorbeeld met de feedback die je van de jury hebt gekregen. Maar in principe blijf je gewoon de hele tijd hetzelfde nummer spelen. We gaan Dat voor is je eigenlijk waar duimen en we gaan voor je Ja. juichen. Ja. Dank jullie wel dat Prijzen jullie er pakken. waren. En te gek dat Kunstbende weer van start is. Sander Ruiters en Marieke Steeks, dank jullie wel. Hey, yeah, I can't wait for Saturday. Make out to our favorite song. When we'll make sure to have forgotten the world around with all the others. And in a time machine that's only meant for you and me. Deze gaat uit naar al die bitch rappers. Alle wat je bitch rappers. Yeah. Deze gaat uit naar al die bitch rappers. Bitch rappers, bitch rappers. Come and take my empty heart and fill it with hope. 'Cause someone took my lighter apart, and now I feel like going under. Nieuwe muziek uit Limburg was dat. Je kunt het allemaal terugvinden in de release-radar van Pop in Limburg op Spotify. Kun je die nummers nog in zijn geheel beluisteren. Ik zei het er straks al, de festivalvoorpret kan beginnen. Dit jaar gaat het gebeuren. Zowel Jera On Air als Solar. Sjoerd en Danielle, fijn dat jullie er zijn. Dat moet toch al een beetje gaan kriebelen. Ondertussen, jullie zijn natuurlijk hard aan de slag. We gaan het hebben over die festivals, maar laat ik toch heel even eerst nog terugblikken op de afgelopen tijd. Van Jera Online naar Jera On Air. Ja. Dat is heerlijk. Hoe is het nou geweest de afgelopen tijd voor jullie? Ja, het was heel lang wachten, dingen organiseren, uiteindelijk weer afzeggen, weer gaan verschuiven, weer opnieuw organiseren en zo elke keer door. En dat was wel spannend en teleurstellend en weer opnieuw. Dus ook wel lastig. Online was leuk om te doen, maar daar hebben we ook van gezegd dat is hopelijk dus gewoon eenmalig. Ja, dat hebben jullie in 2020 gedaan, maar daarna ook niet meer, toch? Nee, dat klopt. Ja, heb ik bewust gezegd van toen was dat leuk, was het nieuw. Vervolgens zijn er natuurlijk heel veel dingen online geweest. Toen hebben we ook gezegd van ja, het liefste gaan we dat niet meer doen. En toen hebben we nog het geluk gehad dat we afgelopen jaar nog het jubileum van het jongerencentrum mochten organiseren met Rowe Herzen. Dus toen konden we nog wat offline doen. En toen hebben we alle focus gelegd op dit jaar. En gelukkig ziet dat er goed uit. Ja, hoe is het voor jullie, Danielle? Ja, het waren 2 hele lastige jaren. Ik weet dat we met Solar hebben we de eerste keer nog op locatie een soort van TED-talks iets proberen te doen om de mensen er toch een beetje bij te betrekken. En een online disco en een feestje Ruud die nog iets kwam doen. Maar ja, dat is wat Sjoerd zegt, is het allemaal net niet. Ik vond zelf 2020 in die zin makkelijker, omdat gewoon in april duidelijk was, er gaat helemaal niks gebeuren. Daar kon je redelijk op voorbereiden. En toen kwam 2021 en toen was het van wel niet, wel niet. En met zoveel man of Ja, juist niet wat en mag wel, testen. wat mag en, niet. Ja. Toen mocht in één keer alles. Toen kon Solar eigenlijk weer doorgaan. Toen zijn we echt in een sneltreinvaart gaan beginnen met alles op poten te zetten. De gemeente echt supergoed meegedacht. En toen was het de vrijdag
voordat we gingen opbouwen en toen werd er alles eruit getrokken. Dus het is echt een 2 jaar oefening en teleurstelling verwerken geweest. Ja, ongelooflijk. Als ik dan toch ga zoeken naar de positieve kijk erop, hebben jullie er iets uit mee kunnen nemen wat jullie in de komende edities nog kunnen gebruiken? Dat je zegt, ja, we hebben toch online dingen gedaan waarvan we zeggen, oh ja, in de komende editie kunnen we daar nog iets mee bijvoorbeeld? Ja, op zich wel. En het is zo, je hebt 2 jaar lang natuurlijk niet stilgezeten. Je hebt even goed wel doorgeëvalueerd. We hebben een nieuwe productietool gemaakt samen. We hebben onze organisatie getraind, geïnvesteerd, nieuw terrein gezocht met nieuwe mogelijkheden. Eigenlijk alles, ook in de programmering nog wat opgeschroefd. Subsidieplannen geschreven die gelukkig ook goedgekeurd zijn. Dus ja, er is toch wel van alles gebeurd in die jaren. Dus het was ook een soort van sabbatical waarin je dingen opnieuw uit kon vinden. En ja, dat is dan het positieve, waardoor je hoopt van nu zijn we er weer. En met nog meer energie en nog langere voorbereiding gaat het er dadelijk nog beter uitzien. Ja, dat neem je mee naar deze editie van Jera On Air. Laten we even kijken hoe dat eruit ziet. Jera On Air, het ziet er te gek uit. Ik krijg er meteen zin in, maar het voelt ook nog een beetje onwerkelijk. Heb je zelf intussen al in zo'n publiek gestaan? Heb je al... Ja, in de tussentijd wel. En ik moet zeggen, in het begin is het heel raar. Je komt echt aan en denkt van wow, het gaat weer gebeuren. Hè. Die spanning eigenlijk weer een beetje, die zenuwen. En als je er eenmaal bent, is het gewoon weer als vanouds. Dan is meteen het gevoel gewoon weer Dan gaat die knop om. Ja, en dat is zo'n het beste. En ik denk dat heel veel mensen dat gemist hebben. Jullie hebben de tijd gebruikt, zei je net, hè, om zoveel mogelijk zowel voor te bereiden als misschien ook te vernieuwen, dat terrein. Ja. Wat zijn nou dingen anders dan andere jaren die je dit jaar gaat zien? Het wordt dus een helemaal nieuw terrein, een groter terrein. De camping ligt erbij en de parkeerplaats is erbij. Dat was eerst een stukje van elkaar af. We hebben het mainstage, zeg maar het hoofdpodium, op donderdag al geopend. We hebben dus een extra groot programma neergezet, extra headliners er bovenop gezet. En het terrein aan zich hebben we weer nieuwe tenten neergezet, grotere tenten, mooiere tenten. Dus ook dit stukje beleving hebben we in geïnvesteerd. Dus ik zou zeggen, kom en geniet. Waar kijk je het meeste naar uit? Eigenlijk als je zo net zit te kijken, vooral inderdaad die grote mensenmassa die helemaal losgaat. En we hebben echt wel top acts staan. Dus de Offspring, Rise Against, The Hives. Dat is echt wel waar we zin in hebben. Ja, niet de minste namen. Je zegt al, als mensen zin hebben, komen. Danielle, dat hoef ik voor jou niet te zeggen. Solar is hartstikke uitverkocht. Ja, bizar. Nog nooit zo vroeg. Dat bewijst me weer dat mensen super veel zin hebben in een feestje. En wij hebben ook de laatste jaren gebruikt om Solar. Veel was al in de planning. We hebben de line-up redelijk wat door kunnen zetten, door kunnen schuiven naar dit jaar. De creatieven waren ook nog veel aan boord. Een aantal zijn er afgevallen, want die hebben dan de corona niet overleefd, om het zo te zeggen. Maar het middendorp komt op Solar terug. Dus we hebben geprobeerd, wat we toch de laatste jaren een beetje merkten, dat de kleine leuke dingetjes die je op Solar kan doen. Hè, want Solar draait in principe niet heel erg om de line-up. We hebben dus wel een echt de beleving op het terrein. Ja. Het is echt de beleving, de lokale artiesten, de onbekende dingetjes. Dat miste ik persoonlijk de laatste jaren een beetje. Dat je in ieder hoekje een gaatje iets anders kon doen. En dat ik bijvoorbeeld, als Sjoerd met mij naar Solar zou gaan en we waren elkaar kwijt en we kwamen elkaar 2 uur later tegen. Dat hij een hele andere ervaring heeft. Ja. En dat willen we nu weer terugbrengen. Daar zijn we nu heel veel tijd in het steken. Dus, En daarnaast hebben jullie ook altijd heel veel hostings van verschillende, ook Limburgse collectieven. Jullie bieden ook echt wel een kans aan mensen uit de regio om het podium te pakken, om het zo te zeggen. Ja, dat is ook eigenlijk altijd een beetje de insteek geweest van Solar. Dat je als heel klein collectief binnen kan komen en dan iets kan bouwen zelf. En dus inderdaad ook de programmering voor je eigen stage kan doen.
En wij helpen je daar dan bij. Dus ja, je krijgt dan ook een budget, een beetje ondersteuning als je niet weet hoe dat moet. En dan zie je soms zo'n collectief in een aantal jaar groeien. En we hebben wel een aantal keer meegemaakt dat er dan een collectief bij zat wat in één keer door Bavaria gevraagd wordt om aan een sponsording te schrijven. Of een andere collectief die belde, die zijn toen gevraagd om hotels te bouwen. Dus die zitten nu in een hele andere sector. En dan is het ook weer tijd om weer ruimte te maken voor de nieuwe lichting. Dus dat is eigenlijk altijd een beetje hoe Solar in elkaar zit. Te gek. Je geeft al aan, sommige creatieven zijn weggevallen. We hebben ons eigenlijk de afgelopen jaren afgevraagd, hoe gaat dat nou met die freelancers, met die lichtmannen, met die geluidsvrouwen, met die technici die aan die festivals werken. Hoe is dat voor jullie? Hebben jullie genoeg mensen kunnen vinden? Misschien wel mensen kunnen behouden of nieuwe mensen moeten zoeken? Nou, bij ons, wij werken helemaal vrijwillig. Hè. We hebben een vrijwilligersorganisatie en er zijn wel wat verschuivingen binnen ons team geweest. Maar u merkt vooral inderdaad bij externe bedrijven inhuren en zo, materialen. Daar is wel een krapte op de markt. En zeker ook doordat nu in één keer alles weer kan en alles doorgaat, is er ook heel veel vraag. En daardoor zijn dus ook prijzen wel gestegen. En dat zijn wel dingen die gebeuren. En nu ook nog door de oorlog in Oekraïne overigens. Maar ja, dat zijn wel allemaal ontwikkelingen waar je mee moet werken nu. Dus we hebben volgens mij vandaag pas te horen gekregen dat de laatste layerplaten voor het podium geregeld zijn. Want daar was een tekort aan. Dus ja, dat is toch allemaal wel spannend. Ja. Dat is voor jou heel herkenbaar, denk ik. Ja, we zitten met Solar altijd op een redelijk goed weekend in die zin. En veel was al doorgeschoven. Maar je merkt het inderdaad, ook vooral bijvoorbeeld de beveiliging, barpersoneel. Dat is lastig wat ik in ieder geval van die organisaties hoor. Die moeten echt alle zeilen bijzetten om die mensen weer te trekken. En dan ga je inderdaad ook gewoon meer betalen. Je moet meer voorzieningen treffen op het festivalterrein om voor die mensen inderdaad weer terug de arbeidsmarkt in te trekken. Omdat er toch veel mensen iets anders zijn gaan doen. Ook bijvoorbeeld Sidecrew, die zijn allemaal in de bouw gaan werken. Ja, en dan denken die, nou, ik vind het eigenlijk wel prima zo. Hè? Je bent lekker om 4 uur klaar met werken en niet meer het weekend te buffelen om een steentje op te bouwen. Ja. Dus in die zin moeten wij weer aan de bak om dat werk ook weer gewoon extra aantrekkelijk te maken. Ja, maar goed, misschien zitten we daar ook nog wel een beetje in het begin van, toch? Want het kan allemaal net weer. Dus ik kan me ook voorstellen dat je nu misschien toch nog een slag om de arm houdt van, ja, we weten niet hoe het over een paar maanden gaat zijn. Dus ik hou die baan nog even en ik kijk nog even. Hebben jullie zelf nog dat jullie denken, we moeten wel een soort plan B of C maken voor deze editie? Of denken jullie, het wordt nu echt alles of niets, dit pakken ze niet meer af? Ja, dat laatste. Ja, bij precies. mij, ja. Ik kan me niet voorstellen, je weet natuurlijk nooit, het is nog lang tot begin augustus. Maar ik denk in ieder geval niet dat de corona roet in het eten gaat gooien. Daar gaan we er niet vanuit. Nee. Spreken we bij deze gewoon af. Ja, Ja, afgesproken. is goed. Waar kijk je het meeste naar uit bij Solar? Ja, die donderdag dan de camping open om 12 uur. Dan vrijdag als de rest erbij komt. Donderdag is nog een redelijk kleinschalige dag. Maar ook vooral, en dan inderdaad de mensenmassa's, maar ook wel weer echt met het team. Vooral op de zondagavond denk ik, als het allemaal goed gegaan is. Dat we met z'n allen gewoon kunnen zeggen van, wow, dit was weer echt mooi. En hier hebben we gewoon echt 2 jaar op gewacht. Je kijkt nu al uit naar het nagenieten. Ja, dat is altijd een heel mooi moment, in ieder geval met het hele team. Want je bent echt een soort familie in die opbouwfase en tijdens het festival. En dat zeggen we tegen elkaar ook, dat hebben we gewoon zo gemist. Dus daar heel erg uit naar gewoon de hele beleving met de mensen en met de crew samen weer een feestje te kunnen vieren. Ja, jullie hebben het heel erg gemist, maar wij ook. Dus te gek dat jullie even de voorpret wilden aanwakkeren, Sjoerd en Danielle van Jera On Air en Solar. We gaan nog heel even genieten van die voorpret met Solar. There's things that scares, and I think that you know. Boys you can trust, and girls that you know. There's little things you hide, and little things that you show. Sometimes you think you can
Sjoerd Ewals en Danielle Smeets over de festivals. Die mogen alvast in je agenda. En die maken bijna een einde aan deze aflevering van het voorprogramma. Maar niet voordat je pen en papier hebt gepakt, want er mogen nog wat dingen in je agenda. Op 5 mei bijvoorbeeld is het Bevrijdingsfestival Limburg. Dat wordt georganiseerd in Roermond. En daar staan veel Limburgse acts op de podia. Tommy Gezer staat daar onder andere. Dols en Demi Lotus. Dus daar kun je gratis naartoe en van live muziek genieten. Daarnaast is op 7 mei een muzikantendag in Amsterdam. Er gaat een bus vanuit Limburg en je kunt mee om daar je demo's te laten luisteren, om met managers in gesprek te gaan en ervaring op te doen. En last but not least, het duurt nog even, maar op 5 juni is de eindshowcase van Popsport. En die zeg ik nu alvast, want Mel Marieke Steeks, die treedt daar op. Dus daar moet je even naartoe in Poppodium Volt. Dit was het voorprogramma. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.